Glazen Hoes van Serious Request van 3FM komt in 2013 op het Ceylon in Ljouwert. De benefietactie van 3FM van Christ is tegen populair. Vrienden hier lukt het evenement 200.000 bezoekers. Die joegen in Leiden tussen de 4 en 6 miljoen euro uit in winkels en horeca. Op Dieselmar bij Starum is een tjalkomslijn en zonken. De tredjen opvarenden binnen uit het water troch een reddingsboot die toevallig voorbij vaarde. 2 mensen binnen oerbracht naar het ziekenhuis. Het schip Vertrouwen is na alle gedachten omslijn door de Hudde-Wien. De rechtbank in Ljouwert had vanmiddag oplichter Gaatse B. van de Westreen ta 4 jaar celstraf veroordeeld. De zo'n 50-jarige zakenman werd ervan verdacht dat er 60 investeerders voor miljoenen oplicht had. Bas Dost speelt morgen in de uitwedstrijd in Heracles Almelo met een masker op. De onvaller van sportclub Heerenveen had vrienden weekend na een jermtakken in zijn gezicht zijn jokbonken brutsen. Vanmorgen trainde de topscorer van Nederland voor het eerst met een masker en hij zocht geen zwierigheden om in Heracles te voetballen. Joen en vannacht uit een trog Rijn. De temperatuur zakkert naar aan 9 graden. Morgen is de loft beroemd met kans op buien. Het wordt dan 14 graden en daarna meer kans op zinnen.